Dat klopt. De heer De Groot die geeft een hele opsomming van welke subsidies allemaal naar bijvoorbeeld de glastuinbouw zijn gegaan. Ik zou ook wel graag een overzicht ontvangen van alle subsidies die naar natuurorganisaties gaan. En dat we daarvan ook kunnen zien wat er precies dan bereikt is. Want bij de glastuinbouw en de visserij weet je in ieder geval wat er bereikt is. Want die produceren voedsel en die brengen dat in de supermarkten. En dat kunnen wij dan kopen en dan hebben wij gezonde producten. Dat wil niet zeggen dat ik zeg dat natuurorganisaties niks doen. Want ik krijg de tweets lopen alweer binnen dat ik vind dat natuur er niet toe doet. Maar ik zou dan wel graag willen weten of de heer De Groot mij een overzicht kan geven van alle subsidies naar alle natuurorganisaties plus alle resultaten wat dan is bereikt. Want dan vind ik het ook wel mooi om dat even met elkaar te vergelijken. De heer De Groot. Voorzitter, mevrouw Van der Plas wil appels en peren met elkaar vergelijken. We hebben in Nederland een regering en die regering is voor het publieke belang. En het publieke belang betekent, in het geval van natuurgebieden, dat iedereen daarvan geniet. En dat het iets is wat we voor volgende generaties doen. Dus dat is een belang van ons allemaal. En dat is dus heel logisch dat je daar belastinggeld voor int. Wat niet logisch is, is om ondernemers die op hun handen zijn blijven zitten. Ondernemers die eigenlijk onvoldoende hebben geanticipeerd op de energieschaarste die er nu is. Om die te gaan helpen met belastinggeld. Ja, dat is gewoon privaat geld. Dat is eigenlijk ten opzichte van de burger een foute besteding van belastinggeld. Dus dat zijn verschillende dingen, voorzitter. Dank u wel. Ja, ik vind het heel bijzonder dat de heer De Groot voedsel niet als publiek belang ziet. Ik wil de heer De Groot eraan herinneren dat je kan nog zoveel natuurgebieden hebben, maar met een lege maag wordt het een beetje moeilijk wandelen. Kunt u betoog vervolgen of antwoord geven wat u wil? Oh, er is ook nog een interruptie van de heer Grinwis. De heer Grinwis.